Ik ben begonnen zo'n 25 jaar geleden, toen was het wel rustiger. Het was wel droog, maar het was te behappen. En het gevoel dat je beginnen van, red ik het wel. Floris Poorten is huisdokter in de Westerreen. Hij is intussen 22 jaar oud en denkt nog net aan ophouden. Dat is maar goed ek, want Nederlanders gaan hield iets vaker naar de huisdokter. In 2001 wie dat gemiddeld 4 keer per jaar. Intussen zit dat oer de 5 keer per jaar hinnen. En dus binnen huisdokters als Poorten tegenedig. De belangrijkste reden is dat het een tekort aan huisartsen is. En daarom werk ik terug. Aan de andere kant vind ik het ook wel mooi. Het is geen straf om te werken. Ik werk nog minder, per dagen in de week. Dus ik ben meerdere dagen vrij. Als Poorten net vrij is, werkt hij zo'n 12 dagen. Daarvan is een soort tijd administratiewerk. En dat maakt zijn werk echt heel goed. Wij werken eigenlijk ook wel een beetje agressiever in die zin dat wij onszelf ook beschermen tegen schadeclaims. Dat wordt zijn werk ook wel probeert. Dat stel dat je fout maakt, dat mensen denken, oh, dat kunnen we heel te verzinnen. Dus wij proberen ons van tevoren al in te dekken dat dat net optreden kan. Het is wel spijtig dat je zo'n werkje maakt, maar ook dat is verhoren. Ten eerste worden huisdokters hield niet meer een speel in de meerskip op het moment werd zij het liever oerdragen aan een oorenzorgprofessional. Somtijden is de huisartsenpraktijk zelfs de schakelkamer tussen verschillende instanties en dat zorgt het ook voor extra werkdruk. Ik wil niet zeggen dat wij nou de speel in de maatschappij binnen, maar we hebben wel een hele belangrijke rol. Dat had eigenlijk maar van alles en nog wat te krijgen. Alle sociale contexten, dat bespeuren wij hier in de praktijk. Verder hebben we een hele grote contact met allerhande instanties die ons bellen om adviezen of dat ze wat weten moeten. Dus het is complexer geworden en intensiever. Daarnaast komen ook de chronische ziektes als suikerziekte op het boord van de huisdokter, wiels dat vroeger in het ziekenhuis behandelen waren. Mensen met COPD, longproblemen, gingen vroeger naar het ziekenhuis en dat doen we nu al in zelf. Dus dat is dan. Maar de oeren in de dag net. Helaas nog net. Dat is wel het probleem. Precies, ja. Het maakt u de lengte of de breedte, maar ja, de dagen die zijn net langer. Door de komst van internet binnen mensen oer het algemeen echt benauwder dat er wat slims met harren aan de hand is. Sommige dingen, daarvoor is een huisarts helemaal niet nodig. Als je vallen of wat dan ook en je kinderen nog erin en alles beweegt, ja, dan kun je gewoon aan je werk in. Maar het is werk, dan denk je van ja, misschien zit er een squark in of misschien dit of dat. En dan zie je nou als op internet, dan worden ze nog wat ongerustig. Toch maar even naar de dokter. De huisdokters binnen van plan om vreed 1 juli te protesteren op het Malieveld in Den Haag. Want de werkdruk door alle taken die zij thuis kunnen krijgen is echt te heeg. Lokaal zullen patiënten er echt wat van vernemen. Poorten zelfs wil echt hinnen, maar de zorg houdt voorrang. Op vreed, dat is altijd dus drukste dag. Dus we moeten nog even zien hoe we dat klaren zullen, want de zorg gaat altijd terug. Je kan net zeggen, we staken, het gaat helemaal dicht en het is gebeurd. Dat is nog mogelijkheid.